In deze video leggen we uit hoe je de tent op- en afbouwt. Dit zijn de onderdelen die je nodig hebt. Zoek een plek waar de ondergrond mooi vlak is. Gebruik een ondergrondzeil om de bodem van de tent schoon te houden en rol de tent uit. Zet het kuipzeil in deze volgorde vast met de grondpennen. Sla de grondpennen schuin de grond in. Zo blijft het grondzeil ook in gebruik goed vastzitten. Open de beide tentdeuren en sla deze open naar achteren. Pak de blauw gemerkte nokstok en de beide rood gemerkte voormasten en zet ze in elkaar. Schuif de nokstok in de stoksleuven aan de bovenkant van de gevel. Breng ook de beide voormasten aan en voer de pennen door de nokogen in het dak. Sla de deuren weer naar voren. Plaats de onderkant van de voorstokken binnen de rand van het kuipzeil. Trek met de luifellijnen de gevel overeind. Zet de beide luifellijnen vast. Zet de beide luifelstokken onder de luifel. Span de luifel aan tot de gevel helemaal recht staat. Breng de regenkapjes aan op de buitenzijde. Met de stokplaatjes fixeer je de stokken op de juiste plaats. Plaats de geel gemerkte nokstok achterin de tent. Zo installeer je de gordijnenset. Hang het gordijn links en rechts op aan de achterstokken. Sluit het klittenband langs de bovenzijde. Plaats de achterstokken schuin langs de zijkant. Sluit de zijritsen en zet de bandjes vast met een strik. Plaats de stokplaatjes en sluit de onderste stroken klittenband. Zo installeer je de binnentent. Gebruik het kortere topdeel van de stokken bij het installeren van de binnentent. Deze wordt meegeleverd met de binnentent. De achterstokken komen dan rechtop te staan. Spreid de binnentent uit in het slaapgedeelte van de tent. Zet rondom de gespen vast aan de onder- en bovenkant van het muurtje. Hang daarna de binnentent op aan de achterstokken. Sluit de klittenband langs de bovenzijde. Plaats de stokplaatjes op de lippen aan de voorkant en sluit de klittenbandjes. Sluit de zijritsen en de klittenband langs de muurtjes. Sluit de ritsen van de deuren.
Zet de scheerlijnen vast in de aangegeven volgorde. Span de scheerlijnen in het verlengde van de naad waar ze aan vastzitten. Span alle scheerlijnen nog één keer goed na. Zo installeer je het opbergschort. Plaats de D-ring over de pen van de voormast. Bevestig het klittenbandje aan de onderkant van de tentstok. Zet het opbergschort aan de zijkant vast met een strik. Zo installeer je de zijschermen. Haal de spanning van de voorluifel. Plaats de ring van het zijscherm onder het nokoog van de voorluifel. Span de scheerlijnen van de voorluifel weer aan. Begin met het middelste bevestigingspunt. Maak nu eerst de hoeken vast en daarna de overige punten. Bevestig het bandje aan de D-ring van de tent. Zet de slikrand vast met grondpennen. Zo installeer je de zonneluifel. Plaats de ringen van de zonneluifel onder de nokogen van de voorluifel. Rits de zonneluifel aan de bovenkant van de vaste luifel. Breng met de 2 extra stokken de voorkant omhoog en plaats hier voetjes onder. Plaats de beide scheerlijnen een beetje schuin naar buiten. Span de scheerlijnen goed aan. Zo installeer je de varioluifel. Haal de spanning van de voorluifel. Plaats de ringen van de varioluifel bovenop het zijscherm en onder de voorluifel. Rits de varioluifel vast aan de voorluifel en aan de zijschermen. Voor de varioluifel zijn er 3 extra stokken. Zet de langste stok in het midden. Fixeer de stokken met de schuine stokplaatjes. Span de scheerlijn van de middelste luifelstok af. Haal de scheerlijnen van de voorluifel weg. Plaats de 2 overige luifelstokken en span de scheerlijnen af. Gebruik rubberringen aan de onderzijde. Span ook de overige scheerlijnen aan. Ontspan nog een keer de luifelstokken om de regenhoedjes aan te brengen. Plaats de regenhoedjes op de varioluifel, maar onder de vaste luifel. De tent is nu helemaal klaar voor gebruik. Veel kampeerplezier! Nu leggen we je uit hoe je de tent afbouwt. Verwijder de varioluifel en vouw deze op.
Verwijder de beide zijschermen. Verwijder de binnentent of de gordijnenset. Haal de scheerlijnen los, maar laat alleen de voorste 2 scheerlijnen nog even vastzitten. Verwijder de achterste tentstokken. Verwijder de luifelstokken. Maak de laatste scheerlijnen los en laat de gevel rustig op de tent terugvallen. Verwijder de blauwe nokstok en de beide voormasten. Sluit de ritsen van de deuren. Verdeel het doek over het grondzeil. Laat het grondzeil zelf daarbij nog even vastzitten. Vouw vanuit de randen het doek naar binnen toe op. Maak nu het grondzeil los. Vouw beide zijden naar het midden en daarna nog 1 keer dubbel. Rol de tent op van achteren naar voren. De pakriemen houden het geheel bij elkaar. De tent gaat in de tas, klaar voor een volgende vakantie. Bedankt voor het kijken. Heb je nog vragen? Neem dan gerust contact met ons op.